Verneemde visite bij de organisatie op ter Hinne. Guus Hiddink aan boord van het startskip te met Riemer van der Velde. En zij zeggen hoe de commissie de startlijn erin gooide. Een stevig windje. En dat wie reden voor het scootje van Huzum om een overtuiger op te zetten. Een grutzeil van Lemmer, de grote L is zichtbaar. De plakje en Emmel hinnen, dan is het weer Lodewijk Meter. En het vakje weer van het Jereveen. Maar ik werk aan de winkel voor Auke de Groot van het scootje van Starum. Zij hingen de overloop stikken en die moest nog hut even losgeworden voor de wedstrijd. Dus die man hing het druk. En bij de start zorgen we dan dat de hele man hier kiest voor de heeste start. En dat brengt dus bij de route. Want ze konden er een prachtig zonglas in gooien daar op ter Hinne. 2 lange kruisrakken en 2 grote voor de winsterrakken moesten dan de strijd leveren waar iedereen zou op hopen. En hoe kom je dan uit zo'n startwij? Het is het Jereveen die midden op die startlijnen lei, maar zo uit het veld wijran. En voor eerst de koppositie oerneemt. Voor Snits wie het wat dreger. Zij hebben wat wrakslien, maar wat zijn die ter op bakboord leidt. Maar hier zien we de Lemmer en die had echt een poer beste start. Want die zal als tweede om die bovenste tonnen heen gaan. Een verrassend begin dus van de strijd. Want ja, laten we wel wezen, er binnen 5, 6 scootjes die er echt uitrennen. En die verwacht je dan voorin. Jereveen maakt die reputatie waar. Maar dan hebben we nog Grauw, de Jouwer, Bolzert, Snits. Ja, wij binnen die alle keer. De Jouwer die hield heel dreig in die beginfase. Want zij ronden als ziende die eerste tonnen. Grauw zit er net al te 4 voor. Die maakt echt wat terrein prijsjaan in die beginfase. En hoe kom je eruit? Want het kampioenschap moet natuurlijk zo lang mogelijk spannend blijven. Nou, net wat Jereveen onbelangrijk, want die won juster en die liggen nou weer mooi op kop. En zorgen dat achter hun het gevecht vol losbaand is. Bij de volgende tonnen onderin is het Jereveen die verder en verder bij de Floortwij rent. Maar daarachter, daar wordt het heel interessant. Want het is de hele mannen, maar Jitse Mink. Wij hier ontnoten nog net volle van hem vannaam die hier heel mooi naar het tweede plak opstoomd is. En daarachter ben het de Lemmer, Snits, Bolzert, die het beziekje aansluiting te krijgen en te horen. En in die griepes daarachter, daar is het moeilijkste varen. Het is de Jouwer die het heel tijd toch om die oren heen maakt. En heel moeilijk hier maar dit waar op dit wetter vooruit komt, vreemd genoeg. Je zou er meer van verwacht hier. Het is het scootje van Huzum. Ja, ze gaan oortuigen op, maar de ranglist is voor eerst gelijk, want ze liggen daar achteraan. De Wien, die helle aan, die begon met een dikke fjouwer. Die ran uit naar een 5, maar in de rest van de wedstrijd werd het zwidder en zwidder voor de bemanningen. Jereveen consolideert. Kan het haar veroorloven om een knik op een score te zielen. Beetje Roemer, die wien wat opvangen. Maar die oren, die willen er vlot achteraan. En het is Jitse Mink van de hele mannen die het nog altijd kreeg dat tweede plakje vast weer te horen. De verschillen binnen Lieds in die top 5, 6. Er is maar één die eruit rent en de rest volgt op eerbiedige afstand. En het is om het wetter te zien, het wordt heel iets zwatter dat die wien aanhelpt. Het is het werkje voor alle bemanningen. Geregeld het wetter in de gang worden. En je moest het kopje er goed bij hebben. Geen rare gekke fratsen uithellen, want je leest er samen om. Pieter Brouwer had alles in de macht. Hij had de bemanning op scherp en kon hem concentreren op het sturen. Ja, hij weer natuurlijk het kampioenschap stream in begang met dat 14 punten verhaal. Maar het herstel weer er al op de Veenhoop met een tweede plak. En op Jennewoord wist hij te winnen. En het liep er dus op dat zij het spul goed op koers had. Jitse Mink, hij wie ta aan een goede prestatie, want hij is min begang. Maar een 8e plak, een 10e plak en een 14e plak. Ja, dan doe je net echt mee. En dat is toch wel wat ze graag willen. De strijd gaat terug, want er wordt vanzelfs knokt om die posities. En Durk-Jan Rijenga,
Ja, hij beziekt het vanzelfs wel wat vooruit de skarrel in. Maar een joggende plakje, ja, daar keert hij ook niks voor. Hij wil vooruit. Dus jongen hier dat er heel goed zield wordt door het Staverse scootje. Ze gaan net van eerst zijn hut ontlost geweest, want het is ook de Groot die het heel kreeg op een zonde plak in die vloer leidt. En Grauw, die maakt het een slagje, want Grauw passeert hier de lemmer. En dat betekent dat Grauw opscoot naar het vierde plakje in de wedstrijd. En dat zijn punten die tellen als je die race volhouden willen. De lemmer moet je toch even beliezen aan, maar blijft wel in die top 5. Van Heerenveen rent het vanzelfs voortreffelijk. Dus jongen dat de concurrentie het moeilijk had en zelf lissen ze vrij voor. En zo nou en dan gaat het Spaans, want het Lauderscootje lijkt haast op een neer. Maar het is hier Snits die het echt hele goede zaken doet. Want zij scoren terug naar het tweede plak in de wedstrijd. En Bolzert maakt beliezen aan, want in de laatste route docht blijken dat de gaffelback stikken is. En verder zielen ken het. Dus ook zij kunnen 14 punten bijschreeuwen. Pech voor Pieter Meter met Bolzert. En Pieter Brouwer van het Heerenveen, die kan echt feest vieren. Want hij pakt hier op de rennen de tweede dijtitel op Riegen. En leidt nu helemaal op kampioenskoers. Ja, dat kun je wel stellen. De winst dus goed voor het Heerenveen. Tweede Snits, de hele mannen, maar Jitsemink treden. Dan Grauw, de Lemmer, Ljouwert, de Zuidwesthoeken, Wortsijn, Drachten, de Jouwer, Jennewoord, Langwaar, Huzum. En dan krijgen we Bolzert als laatste. Dat zeg je, krijg die een averij. Het algemeen klassement. En Frederik zei het krijg al op kampioenskoers. Alhoewel we nog net deze week 4 binnen het Heerenveen. Maar 4,8 op het eerste plak. Volgen mij 6,9 Grauw, Douwe Visser. En dan kun je zelf al even mij lezen. Snits, de Jouwer, Bolzert, Ljouwert, de Lemmer, Jennewoord, de hele mannen, Drachten, de Zuidwesthoeken, Wortsijn, Huzum en Langwaar is laatste met hetzelfde toppunten als 11 meter.